Hallo Jelle, kom met mij toen nog op mijn morgen voor die school. Want ik had een nieuwe pakje gekregen bij mijn pa. Zien jullie, daar heb ik gewoon voor jullie geweest. Zien jullie, daar heb ik jullie die boek geweest, nee. Daar heb ik gewoon voor jullie die boek geweest. En toen heb ik naar die box opgemaakt om net te loeren. Maar ik weet, nee, dat moet jullie zien. En toen het ik voor jullie gewezen en toen heb ik mijn oor toegemaakt. Maak ik een verdriet wat het tekje te zien. Toen maak ik toen mijn oor. Zie ik. En toen het ik voor jullie gewezen. Al die tekjes en zo. Zien jullie. Toen ik die tekje gewoon schoon gemaakt, want het was veel. Het was baie veel. Zien jullie. Maar toen ik veel geweest dat jullie dingen moest zo veel tekje wat ik al lang al uitgetraind. Wist ik al veel. En toen het ik veel klokjes geweest. En toen ik veel de andere dingen en al die tekjes geweest. Joh, die tekjes was bij mooi. Toen het ik veel mijn outfit geweest wat ik morgen ga trekken. Gewoon uitgaan en zo. En toen het ik dat gewoon recht veel geweest, mijn top. Toen ik veel mijn topje geweest en toen heb ik gewoon veel geweest. Mijn jacket, mijn gymnambike, wanneer ik dat moest ijskoud daarbij te gaan. Zien jullie, toen ik mijn broek veel geweest. En daar heb ik gewoon net amper klaar geweest, maar ik nog niet genoeg tijd theorie. En jullie weten, dat moest ijskoud, mijn benen moest fris. Zo heb ik gewoon goed erin gezet en gezakkel. Toen ben ik gewoon weet je wat ik. Tijd heeft om gewoon die danges om het recht te pakken. Zien jullie? Toen heb ik gewoon naar boos en gezoen. Toen pak ik het recht en zo en zo. Toen was jullie klokkiet. Jullie weten maar zoals klokkiet. Toen heb ik veel gewoon recht gezet. Jullie weten maar klokkiet. Mijn outfit is altijd klokkiet. Zien jullie? Dat ik gewoon gepost en toen was ik gewoon voor jullie klokkiet, dat weet klokkiet. Toen heb ik gewoon voor jullie bijgezegd, zo goed gedreigd pak. En toen heb ik gewoon voor jullie gewezen, die top, die dang en die tekjes. Ja, maar nou zo.